eens, mama Aap. Ze moet echt beter op je passen, hoor. Het binnen de nationale Fjallaarsdagen. Bibliotheken in de regio organiseren dan verschillende activiteiten om ouders en ben ontdekken te laten hoe leuk en waardevol Fjallaarsen is. Als er veel voorgelezen wordt aan jonge kinderen, doet dat heel veel voor hun taalontwikkeling. Ze krijgen een grotere woordenschat en ze leren ook fantasie, creativiteit. En natuurlijk is het heel goed voor de binding tussen ouders en kinderen. Hoe wat er verraad hield die het digitale wordt, nemen een prutte ouders nog altijd de tijd om haar ben via te lezen. We lezen elke avond voor en overdag ook nog geregeld wel. In het Fries, Nederlands, Engels zelfs wel. Soms zelfs Duits. Dus ja, we zijn echt veel mee bezig. We hebben thuis een protte boekjes en ze vindt het ook mooi om te lezen. Dus die pakken we er regelmatig bij. Fjallaarsche hoeft echter net altijd op de traditionele wijze. Zo waard het verhaal van Lietse Haap terug Linde van der Haar om over het aan een muzikale vierstelling, waarin te jaren zang en bewegen wordt en het verhaal echt belibben wordt. Ik probeer altijd te kijken naar sowieso wat ik zie in de illustraties en daar dingetjes uit te pikken en daar bijvoorbeeld een liedje over te maken. Of kijk, Klein Aap staat op een gegeven moment staat ze op de kop. Nou, dan ga ik met de kinderen ook op de kop staan. Hé, wat zie je dan? En nou, gewoon dingetjes eruit pikken en daar eigenlijk even op verder op ingaan. Er binnen wel verschillen te zien in hoe bij dit belibje. Het ene kind die beleeft het gewoon lekker voor zichzelf en het andere gaat meteen meedoen en de ander stelt vragen. En ja, echt per kind verschillend. Fjallaarse bloot bij een soort band nog altijd populair. Ilse Mare vindt het prachtig om boekjes te lezen, dus dan geniet ik er ook van. Mijn dochter is dol op de bibliotheek en die vindt zingen, dansen, verhaaltjes, alles vindt fantastisch. De nationale Fjallaarsdagen worden nog 1 mei 1 februari.